Aan de Luts in Gasterlaan leidt de boetenpleats Kippenburg. Het bestaat uit een staten met maar liefst 30 hectare gruide en bosk dat in 1830 online waard door jonkheer Onko van Zwinderen. Rom 180 jaar later is het nog altijd in de familie. Jonkvrouwe Mieke van Panhuis had het nou in bezit. Kippenburg is een goed voorbeeld van de hoeveelheid energie en zorg dat een loonhuis vreegt, om van het geld nog maar te zwijgen. Het loon wordt daarom verpachten. En het huis is te hier voor recreanten, om de kosten zo goed mogelijk te dekken. Als ik naar het huis kijk, dan denk ik, dit is een mooi bezit. Maar de andere kant van de medaille is natuurlijk dat het ook wel een last is op een bepaalde manier. En om die reden wou mijn moeder het toen ter tijd ook van de hand doen. En ze was het eigenlijk al bijna aan het verkopen, maar toen had ik zoiets, ja, als het weg is, ben je het echt kwijt voor de familie. En ja, ik wil eigenlijk iets bedenken om het toch in stand te kunnen houden en te kunnen overnemen. En toen heb ik het kunnen overnemen van mijn moeder. Maar constateer ik het dan goed dat het wat gemengde gevoelens oproept, dit huis? Ja, dat klopt. Ik denk dat positieve gevoelens wel de overhand hebben. Ik vind het gewoon wel heel leuk om het te doen, te exploiteren, maar het is ook zeker wel een zorg. We hebben 2 jaar geleden groot onderhoud gedaan aan het pand. Toen hebben we het dak vernieuwd en oude pannen erop aangebracht. En het bord boven de deur is toen opnieuw aangebracht en opnieuw beschilderd. En het houtwerk hebben we ook allemaal hersteld. Het enige wat nu nog moet is de muren. Dus de muren moeten opnieuw gewit worden en de rand onderlangs weer zwart. En dan hopen we voor een periode van het onderhoudswerk, van het grote onderhoud af te zijn. Er blijft nog genoeg over binnen, wat ook weer eens opnieuw moet. Zijn dat soort projecten, kijkt u daar tegenop of vindt u het eigenlijk wel leuk? Nou, daar zien we toch wel tegenop. En zeker dingen zoals zo'n dak, daar heb ik heel wat jaren tegen aangehangen. Vooral omdat het financieel een hoge kostenpost is. En dat was moeilijk toch bij elkaar te brengen. Omdat de verhuur van het huis is voor de gewone rekeningen kostendekkend. Maar dit soort extra kosten, dat is wel zwaar. Dus ik weet niet, als ik echt geld genoeg zou hebben, weet je natuurlijk niet wat je zou doen. Want je privacy is ook belangrijk. Maar ja, zoals het nu is, vind ik het toch ook heel leuk om het met anderen te kunnen delen. En anderen ervan te laten genieten. Want zo'n huis heb je eigenlijk ook niet voor jezelf alleen. We gaan naar Jelsum. Jacomine en Wim Hogedam binnen net van adel, maar wen je vol mooi op een boeteplaats. De Staten zelf is nou een museum, want de laatste van Wageningen die in 1996 de deur achter hem dicht. Jacomine en Wim worden zoentitiet door de stichting Dekema Staten betellen om de boeteplaats te onderhouden en te exploiteren. Ze worden daarbij geholpen door rond 80 vrijwilligers en het bestuur zorgt door subsidies en sponsoren voor de financiële middelen. Dekema Staten is dus net meer in bezit van de adellijke familie van Wageningen, maar pronkje nog wel in al haar glorie. Jacomine, vers een laanhuis volle onderhoud. Ja, dat vreegt een heel soort onderhoud. Haast terugrinnend dat de onderhoud op plegen maast. Elke keer komt monumentenwacht, hier controleer je. Nou, en s'avonds dan is er elke keer wel wat te doen. Het schilder komt ook elke keer langs. En ze binnen nou bij de moordwaande, want als er dan dingen net goed binnen, dan moet er wat ondien worden. Ja, nou, en dan heb je natuurlijk het tuinonderhoud nog. Hè. Het is eigenlijk natuurlijk helemaal een continu werk. We hebben gelukkig ook een hele ploeg vrijwilligers die helpen. En dan voor de grote klussen kunnen we dan ook zeg maar hoveniersbedrijven of
of zo inschakelen om het hoge snoeiwerk of ander werk te laten doen. Dus, maar we zijn eigenlijk het jaar rond zijn we met een hele ploeg in de tuin bezig om het allemaal netjes te houden. Er zit een hele organisatie omheen om dat al je van elkaar te krijgen. Planning en organisatie om het allemaal, eigenlijk hebben we willen laten zien hoe het eruit gezien zou kunnen hebben toen er nog iemand woonde. Dus en dat was altijd tot in de puntjes bijgehouden. En dat proberen we zo te laten zien. Dus dan moet je daar dus ook flink aan werken. Zo'n brug, 2 jaar geleden nog helemaal gerestaureerd. Zelfs het hele poortje is van zijn plek geweest, naar de werkplaats geweest. En toch weer zie je dat het is oud, dus er zijn toch weer plekjes, er is steeds weer bij te werken. Dus daarom komt de schilder ook jaarlijks om we maken alles schoon. En wat ze dan tegenkomen aan barstjes of slechte plekken, dat wordt dan meteen weer behandeld. Jonkvrouw van Panhuis zei het al, zo'n loonhuis ha je net alleen nog voor jezelf, maar ook voor de mierskip. Het toegankelijk maatje liep het dus essentieel voor het behoud van de loonhuizen. Slaggenteken maar staat in die opzet. Normaal sprutsen, daarom is die moorderek omheen kwam. Hebben de mensen die hier wennen, hebben zich afsluiten van de meenskip. En dat is nou wat we wel bezieken willen, dat de meenskip zich er wel verantwoordelijk voor voelt en dat die zich erbij belutsen velen. Ja, en dat gebeurt hier dus bij Dekemastaat. En we zeggen ook, de vrijwilligers, dat binnen ook allerlei soorten van vrijwilligers. Hè. Dat binnen net alleen nog de 65-plussers, maar dat binnen ook jongeren die net onder slag komen kunnen in oors of mensen die het in de put zitten hebben en die dan op zo'n plakje daar rest komen kunnen of een stukje regelmaat opbouwen kunnen in een restige omjouwing. En ja, daar een recht komen kunnen. En dat is het leuke kant van dit verhaal. De sociale kant naast de culturele kant. Die behoort de cultuur in combinatie met het sociale.